willen graag afsluiten met een hele mooie prestatie. En dat is toch dat binnen de podiumplakking op de Spelen. Daar doen we het nou al hier voor. Van Skiemons eigen Sochi. Van Skiemons eigen Sochi, ja, inderdaad. Zo is het wel zeggen. Ja, hier begint het. Hier gaan we onze eerste officiële trainingskamp belissen. In 2014 is Syberen 12 jaar actief als remmer. Dit seizoen maakt alles klopje in Sochi. Ik ga merken dat nota dat ik elk jaar net op alle vlakken tegelijk, maar ik op kracht of op snelheid of explosiviteit elk jaar wel ergens weer progressie gaan maken. En ik moet nou op alle vlakken dit hier het best wezen. En het juist ik nog een keer een stukje beter dan al die keren daarvoor. En ik denk dat dat wel mogelijk is, ja. Bobslidders binnen als ploeg was echt heel kwetsbaar. Ze voelen het oranje seizoen in het wetter troch een blessure van piloot Edwin van Kalker. Ik ging in mijn beste vorm ooit eigenlijk het seizoen in. En dat bleek de eerste wereldbekers ook wel, de eerste 2, 3. Ja, dan denk je bijna dat je niet kapot kan, zeg maar. En dan zie je toch ook een ongelukje, pats, en zit in een klein hoekje. En dan loop je eigenlijk het hele seizoen achter de feiten aan. Als teamsport best het wel heel kwetsbaar. Kwetsbaar een orenteamsport. Omdat iedereen in principe is vervangen. Maar bij ons, ja, Edwin kunnen we net vervangen. Dan is het gewoon een oer. Iedereen wil graag naar de Spelen en iedereen zal tot 1 september keihard trainen. Er binnen totaal denk ik wel 8 nieuwe atleten die in de running binnen voor een plakje. En er zullen uiteindelijk maar trainen basis komen en de reserve nog maar naar de Spelen. Dus de held zal afvallen en dat zal er echt omheen in eind september. De Oranje Spelen in Vancouver eindigen in een drama. Piloot Edwin van Kalker door net te starten vanwege een onveilige baan. Het veromloeken uit die Olympische finale zal de ploeg achtervolgen blijven. Hoe dichter bij Sochi komt, des te meer vragen er komen zullen. Ja, de Spelen zijn weer voor het door. En dat is niet erg. Ik bedoel, de meeste mensen kennen u misschien derk van. En weten net wat we in de tussentijd dienen gaan. Maar wij zijn alweer 3 seizoen verder. Dus dat is voor u al, leidt alweer een aardig stuk achter ons. U traint nog als wees 20. Ja, ik ben 30, hè? Ja. Zo veel tot woord, dus dat is goed. Dat betekent dat ik me nog fit viel ben en dat ik er nog een soort uit kan halen dit hier. Maar de vies trainen, leuk. Ja, dit is toch mooi. Zie nou zelf, waar verzint zij iets? Dit doet alleen nog maar als een bepaald doel voor eigen, denk ik. Ja, dit is toch genieten, ja. Voor mij dan in ieder geval.